verschil. Niet eens. Goedemorgen, fijn dat jullie er allemaal zijn. Mijn naam is Martijn Aslander, dit is Jan-Henk, dat is Peter. En wij hebben met z'n drieën ooit bedacht Permanent Beta. Dat is eigenlijk gewoon een holle frase, maar dat geeft niets, want we hebben een hele hoop lol van. Wij bedachten, in de Kamer van Koophandel hebben ze ruimte leeg staan. Deze zaal staat meestal leeg. Er zitten meer lege zaaltjes, boven hebben ze lege ruimtes. En met lege ruimtes kun je leuke dingetjes doen. En we hebben bedacht, als je dat nou Permanent Beta noemt, dan hoeft het nooit af te zijn. Want dat is het hele idee van Permanent Beta. En als dingen nooit af hoeven te zijn, dan hoef je ook meer druk te maken. Oh, en we hebben bedacht, de ondertitel is een beetje pretentieus, het heet Bridging Brains, Tech and Culture. Dus intellect en de wetenschap, de kunsten en technologie bij elkaar. Waarschijnlijk in dit domein kunnen we, als we die bij elkaar brengen, de vraagstukken van deze tijd met z'n allen helpen oplossen. Hoe dat moet, weten we niet. Maar ja, hier gewoon beginnen. We hebben misschien maar een paar uur werk zitten in deze hele dag. Eigenlijk hebben we gewoon vandaag gezegd, kom maar gaan spelen. Maar dan een andere taal. Waarschijnlijk zijn jullie daarop afgekomen. Oh, wat leuk, er wordt gespeeld. Dat kost allemaal niks. Koffie moet je wel zelf betalen. Er een potje, mag je zelf weten wat je erin gooit. Er zijn broodjes buiten, die kosten ook gewoon geld. Maar deze hele dag is verder gewoon vrij toegankelijk. Er komen nog veel meer mensen, er is wat gedoe met trainen. En we hebben volgens mij alles bij elkaar. Er zijn er vandaag 50 mensen een verhaaltje te vertellen op één dag. Dus wij zijn eigenlijk wel verbaasd dat het gelukt is. En waarschijnlijk worden de meeste dingen ook nog gefilmd. En ja, heel veel meer valt daar eigenlijk niet over te zeggen. Er wordt vandaag kennis uitgewisseld, er komen heel veel leuke mensen, jullie zijn. Wat komen we daar te doen? Waarom zijn jullie vrijwillig vandaag helemaal hier naartoe gekomen? Het moet iets geweest zijn dat je dacht, daar moet ik bij zijn. Brainstorm-sessie. Inspiratie. Jij wil brainstormen, jij wil inspiratie opdoen. Up-to-date blijven. Koppelen. Je wordt gedreven door ideeën uitvoeren. Dus ik wil nu je dingen doen. Je morgen uitvoeren. Gelijk. En heb je bepaalde behoeftes nu al die je kunt delen? Want zijn nu nee, dat is het leuke van ideeën. Dat kan alle kanten op. Ja. Nou. Het is voor mij een heel breed spectrum aan verhalen. Om eerlijk te zijn, ik zou niet weten wat er vandaag allemaal gebeurt. Michel heeft dat gecoördineerd. Ik heb gewoon geroepen, wie komen er allemaal? Dus er staan allemaal mensen ingepland. Die zijn Michel bezig. Ja. Er zijn allemaal dingen ingepland. Vanavond komt ook een heel gaaf boek uit over zelfsturing. En ook dat boek heb ik niet gelezen. Ik heb het wel geschreven, maar niet gelezen. Dat komt vaker voor. Inspiratie heb ik ook niet geschreven. Heeft Eric dit van je geschreven. Maar blijkbaar ben ik in de positie om de goede mensen bij elkaar te koppelen. Dat is dan weer mijn dingetje. Dat mag ook zijn. De Kamer van Koophandel, het gebouw waar we nu zitten, wij noemen het soms wel de slaapkamer van Koophandel. We zijn hier blijven tukken, omdat het cool is, leuk. Mag je geen vuurtje stoken natuurlijk, maar het was wel leuk. Dat was boven een tech atelier, dus als je vandaag een keer een 3D printer in actie wil zien, dan moet je straks naar boven naar Menno en Herman. Die zijn er geloof ik nu nog niet. Die zijn boven aan het knutselen. We hebben heel veel bijeenkomsten georganiseerd hier. Dat was best wel leuk. De ene was drukker dan de andere, maar ik vind de hoeveelheid mensen op een evenement mag er nooit te doen. Het gaat erom wie er zijn, dat is het belangrijkste. En we hebben een nieuwtje. We weten niet hoe lang dit gebouw nog gebruikt kan worden voor Permanent Beta, maar inmiddels zijn we er zo enthousiast over dat we het zijn gaan oprekken. En ik heb een nieuwtje. We gaan namelijk vanaf september ook in Amsterdam Permanent Beta'tje spelen. In de buurt van Berlage, om de hoek van het station, hebben we gewoon gefixt met Felix, die daar een mooie locatie heeft. Dus we gaan in het najaar allemaal sessies onder hetzelfde label met dezelfde community ook daar organiseren. En ik woon zelf in Groningen. En ik ben af en toe een beetje moe van het heen en weer gevliegd. Dus we gaan ook gewoon in Groningen beginnen. Wat een dat was wat ik geloof nu even kwijt wilde. Ja, misschien nog even over de dag, wat er nog meer gebeurt. Beneden hebben jullie een heel oud campertje zien staan misschien, buiten. Dat is heel leuk. Peter van Hal gaat daar zijn Collodion fotografie opbouwen. Dus eigenlijk een beetje, we gaan het heel veel over technologie hebben. En dat is eigenlijk de oudste commerciële fototechnologie die bestaat. Dus daar worden glasplaten in een zilvermengsel gedoopt en dan gaat hij daar foto's van maken. Ik heb tegen hem gezegd, want Peter die komt altijd maar gewoon met zijn spullen, met zijn hele dure spullen. Ik zeg, nou, als mensen op de foto willen, vraag dan wel aan ze, pay what you want. Als je zo'n foto van jezelf hebt, dat is echt super bijzonder. Dat kun je normaal gesproken niet laten maken. Hij laat je ook helemaal zien hoe hij dat ontwikkelt. En het is echt heel gaaf. Dan krijg je een glasplaat met een foto, een hele aparte belichting van jezelf mee naar huis. Maar alleen al zien hoe die man met passie daarmee bezig is, dat is heel erg gaaf. Nou, inderdaad, boven, helemaal boven. Dus we zitten hier op de eerste verdieping Eenmanszaal en hier is nog een zaal. Helemaal boven daar zit ons kantoor van Admium. Daarachter het TechLab, daar kun je gewoon
binnenlopen als je wil zien wat 3D-printing is en wat open source hardware is. Open source hardware, dat zijn kleine computertjes waar je zelf dingen mee kan bouwen. Daar zijn ze mee bezig. Dus dan kun je ook gewoon vragen stellen en naar binnen lopen en kijken. En even denken, wat hebben we nou, de boeklancering heb je al gemeld. Ja, dus vanavond beneden ja. Om 8 uur. Ja. En ik zag robots binnenkomen. Had je een drone bij je? Ik heb een drone bij me, zeer. Ja. Vliegbaar ook. Oké, we hebben speelgoed. Gaan we straks ook vliegen buiten? Als je wil, kan hoor. Ja. Camera is heel leuk. Ja, zit er een camera in? Ik heb een camera eronder hangen en ik kan ook, heb ook live feed mee, dus hier beneden even mee kan kijken. Op zo'n schermpje, maar ik kan wel. Dus het format vandaag is chaos, ongedwongenheid. We proberen wel de mensen die op die papiertjes staan en in het programma gaan, dat die op tijd op de goede plek zijn en op tijd beginnen met het vertellen van een verhaal. Dus dat stuk gaan we wel waarschijnlijk goed regelen. Stem met je voeten. Dus als je het niet leuk vindt, hup naar buiten. Gewoon lekker een zonnetje zitten. Als je denkt, ja, dit is echt helemaal niet leuk, dan ga je gewoon lekker weg. En dan mag je daarna een andere sessie. Dat kun je ook gewoon doen. Dat is genoeg voor iedereen. En we gaan nu hier nog wat leuks doen. Dat hoeft niet iedereen mee te doen. Dat is wel leuk, maar dat is niet verplicht. En dan gaat Jan Henk uitleggen. Want we gaan ook nog een goed doel helpen, toch? Ja. Okay. Peter en ik zijn al jaren betrokken bij Dance for Life. En eigenlijk geïnfecteerd door Michiel Slecht. Wij zijn friends van Dance for Life. En we hebben Katinka van Dance for Life, die gaat er iets over zeggen. En Michiel heeft een actie samen met Friends bedacht. En we hebben eigenlijk jullie creatieve denkkracht nodig om dat tot een succes te gaan maken. Dus ik wou eigenlijk aan Katinka vragen om iets over Dance for Life te zeggen. En als je denkt, nou, de opening is geweest, hier doe ik niet aan mee. Wees vrij om te stemmen met je voeten op het werk. Ik ga het terug gewoon dicht. Katinka. Katinka, wil jij iets zeggen over Dance for Life? Nou, allereerst bedankt Peter, Martijn en Jan Henk. Nee, Jan. Ik ben net op vakantie, dus ik zit nog een beetje in andere sferen, maar ik ben erg blij dat ik hier mag zijn. Voor mij is de reden om hier te zijn geïnspireerd te worden, te leren van wat ik hier hoor en dat mee terug te nemen en te kijken wat we mee kunnen doen samen met het Friends Comité. Dat is ons particuliere netwerk, ons privé-netwerk van privé-friends die ons helpen met waar ze kunnen. Ik weet niet, wie kent Dance for Life? Dat is aardig wat. Waar kennen jullie Dance for Life? Roep wat woorden, zou ik zeggen. Chesto. Dennis. Dennis, ja, een van de oprichters. Chesto, oud ambassadeur van ons. Ja, klopt. Fout Events. Duitse Kroes, ja. Dat was onvermijdelijk dat iemand het doen, dus een hele grote ambassadeur van ons. Ja, wat wij dus doen, is wereldwijd. 5 verschillende continenten, Latijns-Amerika, Noord-Amerika, Afrika, Europa en Azië, werken we met en voor jongeren om HIV en AIDS terug te dingen, maar dat niet alleen. Lokale problematiek rondom hun seksuele gezondheid. Dus denk aan India is natuurlijk heel recent voor seksueel geweld en gender issues, ongewenste zwangerschappen in een aantal landen. Wat we doen is, we gaan naar scholen en we geven jongeren juist de informatie via dans en muziek op een fun, inspiring manier, zodat ze op een bewuste manier zelf een keuze kunnen maken over hun eigen lichaam. En we werken juist met jongeren, omdat zij de doelgroep zijn die nog een identiteit moeten vormen. En zij zijn de toekomst, heel cliché, maar dat is een gegeven. We gebruiken dans en muziek, omdat, nou, is er iemand die niet van dans of een muziek houdt? Nee, ik zou verbaasd zijn geweest als iemand nu zijn hand had opgestoken. Ik ben zelf half Latijns-Amerikaans, ik ben dol op dansen. Ik ben volgens mij dansend ter wereld gekomen. Dus ik vind dit een fantastisch initiatief. Ik ben er heel trots op. Michiel is dus met een fantastisch idee gekomen om een aantal jongeren bij elkaar, of een aantal mensen bij elkaar te zetten. En met die mensen te brainstormen over hoe wij Dance for Life, hoe Dance for Life geholpen kan worden. Wat jullie al gelezen hebben, is niet alleen qua fundraising hard voor goede doelen, maar het gaat natuurlijk, dat is niet het enige wat belangrijk is. Het netwerk is belangrijk om ons op een ludieke, nieuwe manier, niet traditionele manier, te kijken naar wegen, initiatieven, hoe een goed doel naar een hoger plan getild kan worden. Met als einddoel om zoveel mogelijk jongeren te bereiken en te helpen wereldwijd. Nou,
Ik ben heel erg benieuwd naar jullie ideeën. Katinka, kan je heel even misschien nog uitleggen waarom het nog zo'n groot probleem is? Ja, natuurlijk. Ja. Er zijn heel veel taboes, mythes rondom HIV. Ik noem een voorbeeld, en dat komt allemaal omdat mensen niet de juiste kennis hebben, of omdat er geen toegang is tot de juiste informatie. Niet alleen in het rurale gebied, maar ook in het stedelijk gebied. Ik noem een voorbeeld, in een aantal klinische landen bijvoorbeeld, denkt men dat als je je vinger elke dag in bleekwater stopt en in je mond stopt, dat je dan immuun bent voor HIV. Ja, dat is naast het feit dat het niet echt verstandig is, klopt het ook niet. Nou ja, we kennen natuurlijk, waarschijnlijk hebben jullie gehoord in veel Afrikaanse landen, dat als je seks hebt met een maag, dat je dan HIV wordt weggehaald. 11 maagjes. Zeg je? Ik zeg over 11. Ja, precies. Nou, dus er zijn heel veel misvattingen nog rondom HIV. En het is nog steeds een probleem, ook in Nederland. In Nederland is het probleem relatief veel kleiner dan in andere landen, maar ook in Nederland worden per week 2 tot 3 jongeren besmet. Dat is nog best wel veel, want ik denk dat dat niet waar is. Sinds ik bij Dance for Life ben komen werken, ben ik erachter gekomen dat er best wel wat mensen zijn in mijn omgeving die iemand kenden met HIV, zelfs mensen uit mijn omgeving, maar die er niet over praten. En dat vond ik best wel chockerend. Maar goed, wij richten ons dus op de mooie kant ook. En dat klinkt heel raar. We maken gebruik van positieve berichtgeving, dansen, muziek. Om het zwaar beladen er iets van af te halen. En jongeren ook gewoon het probleem ook laagdrempeliger voor jongeren te maken. Dus ik hoop dat jullie ons daarbij kunnen helpen. Ik loop hier vandaag rond. En als er vragen zijn en naast de ideeën, dan hoor ik het heel graag. Kun jij iets zeggen? Oh ja, nou, ik had eigenlijk meteen nog een vraag dat ik dacht, al die misverstanden rondom seks en HIV enzovoort, ik denk dat het goed is als je die noemt, je noemde er net een paar, en dat kunnen ingangen zijn voor het brainstormen, vinden van oplossingen, hoe kan je dat op een meer ludieke manier onder de aandacht brengen en dan de juiste informatie geïntegreerd aanbieden. Ja. Dus ik dacht dat kan een ingang zijn voor. Ja, wat we gaan doen is even de vraag proberen helder te krijgen. Michiel is van het Friends Comité. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat was het idee? Nou, het basisidee. Dance for Life, en nou ja, dat heb ik denk ik al verteld. Dance for Life heeft eigenlijk een groep van 100, 150 friends. Dat zijn eigenlijk allemaal ondernemers. En die ondernemers die geven elk jaar geld. En dat is heel leuk, daar krijgen ze allemaal events voor terug. En zo is een beetje een community ontstaan waar je als ondernemer eigenlijk je eigen netwerk mee vergroot. Heel erg leuk, maar op een gegeven moment zaten we te denken en Peter die had zich 12 uur op laten sluiten in een hokje voor een ander goed doel. Zat ik te denken van, goh, als je nou eens met een groep ondernemers bij elkaar gaat zitten, wij spreken 24 uur, wat zou dan je kracht zijn als je je netwerk inzet om een goed doel te helpen? Dat is eigenlijk een beetje de basis van het idee. Nou, dat heb ik ook aan Jan Henk voorgelegd, van goh, wat vind jij ervan? Hij zegt, nou, als je mensen hun kracht wil laten gebruiken, dan moet je hier gaan staan en dan moet je hier gaan naar jullie vragen om je hulp erbij om tot een vorm te komen. Dus we hebben een idee en het idee is eigenlijk, hoe kan je nou netwerk van ondernemers, zoals jullie hier allemaal, gebruiken om afgemeten tijd en plaats echt een goed doel inhoudelijk te helpen. We hebben het ook even bij Dance for Life nu gelegd en daar kwam al vrij snel uit van, oké, we moeten een wishlist hebben. Want dan kan je aan de slag. Dus als je een wishlist hebt, ik noem maar wat, een goed doel, kan je in Nederland heel erg goed helpen met hele basale dingen als, nou, zoals hier, Peter en Jan Henk hebben geregeld. Ja, ze mogen hier gratis voor niks gebruik maken als je iets teruggeeft aan de community. Nou, zo zou je een goed doel kunnen helpen met gratis oppervlakte voor kantoor. Of met vliegreizen, of met, je kan heel veel dingen in Nederland, gewoon normale kantoordingen, zou je al voor ze op kunnen lossen, door het inzetten van je netwerk. Dus het basisidee was 24 uur
opsluiten om zoveel mogelijk voor het goede doel aandacht en geld genereren? En spullen? Nou, ja, vooral oplossingen. Oplossingen. Ja. Okay. Oplossingen waarvoor? Ja. Oplossingen waarvoor? Ja, ik denk dat het wel ook goed is om wat voor ons als Dance for Life veel grote doelen een gegeven is, dat we natuurlijk, als je het hebt over funding en support, dan gaat het altijd naar de landen. Maar vanuit Nederland werken wij ook. Dus wij bezoeken de landen, wij werken met de landen, we werken met lokale partners. We doen het niet vanuit hier, met lokale partners. Zij kennen het netwerk, de cultuur, zij kennen de problematiek. En ga zo maar door. En wij helpen hun met connecties maken met regionale en internationale mogelijkheden. En daarvoor, ik ben bijvoorbeeld net in Nepal geweest en daar heb ik samen met een lokale partner gewerkt. Ik heb met jongeren gesproken, dat heeft niet alleen mij en Dance for Life hele goede inzichten gegeven. Maar daarnaast hebben we ook een aantal nieuwe mogelijkheden kunnen creëren voor Dance for Life Nepal. Dus de oplossing is om vooral te kijken naar lokaal. Wat kunnen we in Nederland, dus denk aan kantoorruimte, hoe kunnen we de wishlist samenstellen? Wat kan op de wishlist komen te staan om Dance for Life hier in Nederland te helpen? International. Dus, en goedkoper te maken. Ja. Ik heb een aansluitende opmerking, namelijk misschien kennen jullie nabuur.com. Sorry? Nabuur.com. Ja, Amersfoort gestart. En wereldwijd actief, die hebben lokale mensen die vraagarticulatie doen. Namelijk, we hebben een kruiwagen nodig, of we weten wat, muskietengazen. Lokaal hebben ze bottlenecks. Mm-hmm. Als je die dus adverteert, dan kunnen er ergens uit de wereld mensen komen die zeggen, oh, ik lig er, kan ik zo naar je toe sturen, kan ik meegeven met een stewardess, weet ik veel. Dus je moet niet een enorme piramide bouwen van allemaal tussenlagen en landelijke coördinatie. God maar weet, je moet echt de mensen die ergens mee zitten, dus op het gebied, moet je eruit pikken en zeggen, daar gaan we iets aan doen. Ja. Bijvoorbeeld, het schijnt dat vrachtwagenchauffeurs in de Afrika vrouwen meenemen en dan moeten ze met seks betalen. En dat moet dan onbeschermd. Mm-hmm. Dus dat schijnt een van de ergste manieren te zijn waardoor het zich verspreidt. Dan moet je daar iets aan doen. Mm-hmm. Kijken hoe je die vrachtwagenchauffeurs. Okay, ja. Volgens mij moeten we even de vraag even maken, want anders dan gaat het van links naar rechts. Dus, Uiteindelijk de vraag is: wat is de beste vorm om met ondernemers bij elkaar te zitten voor dat evenement? Wat is daar, denk je dat daar de beste vorm voor is? Ja, wij hebben nagedacht en je durft te vragen. Hè? Dan moet je heel erg duidelijk je vraag helder hebben. En wat we nu proberen is vraag helder te krijgen voor die dag. Maar voor die ondernemers, dat heeft ze een lijst met dingen waar ze iets aan doen. Ja, en we hebben een lijst gekregen vanuit Dance for Life en die zat voornamelijk ook in de kostensfeer van, goh, we hebben 70 zoveel aan huur. Is er iemand die ruimte beschikbaar stelt? En dus als je op die manier heel concreet vragen gaat stellen in netwerken, dan kan er van alles loskomen. Maar is op zo'n dag, als je ondernemers 24 uur bij elkaar zet, hoe hou je die spanning erin? Moet je in ploegendiensten werken? Dat zijn allemaal vragen die dan opkomen. Ik denk dat het handig is om een beetje ruimer te doen. Die 24 uur is één ding. Kan je één vlak van maken. En daarnaast een vlak waar allerlei losse ideeën die misschien niet precies in die 24 uur ding passen. Ja. Dat je toch, want dat vind ik bijvoorbeeld een heel waardevolle gedachte. En die zou verloren kunnen gaan, als je alleen maar focus op deze. Ja, prima. Dus laat maar stromen, zeg je. Qua brainstormen, zou je dat ruimer kunnen doen, pas later hoef je het stoeltje te zitten. Hoeveel mensen niet helpen. Kijk, dus eigenlijk als we nog één keer de vraag eigenlijk, want waarom is de vraag hier gesteld, omdat hier een aantal mensen zijn die ervaring hebben met het opzetten van dingen zonder veel papier en geld. NNF, Permanent Beta, noem maar op. Die hebben ervaring met hoe je bijvoorbeeld, een tip die ik bijvoorbeeld kan geven, is wat ik merk als mensen iets gaan organiseren, dat ze heel vaak uitgaan van de vraag die ze hebben en dat het dan en dan, dat en dat moeten ze dan hebben. En dan kost het vaak heel veel geld. En wat wij vaak doen met Permanent Beta is uitgaan van de beschikbaarheid. Dus wij zeggen van, joh, we hebben ruimte, we willen kennis delen, wie heeft er zin om te komen? Wie wil en wanneer kan je?
Vervolgens zien we wie dat allemaal wil doen en dan schrijf je het allemaal op één hoop. En dan heb je binnen 4-5 uur heb je een evenement georganiseerd waar mensen heel graag, zonder dat ze daar een vergoeding voor krijgen, willen komen spreken. Maar als je aan Martijn Aslander of Jury of weet ik wel vraagt, ik wil jou op dinsdag om 6 uur per se daar voor dat onderwerp hebben, dan zegt hij ja, dat kan, dan kost je dan zoveel geld. Dus dat is bijvoorbeeld een tip die ik je meegegeven heb. Ga uit van de beschikbaarheid. Je moet natuurlijk wel je vragen iets helder hebben. We willen een evenement organiseren waarbij mensen kennis delen. En waarbij je dat doet om het delen en niet om het krijgen. Oké, prima. En dan ga je daarmee aan de gang. Bij de NNF hebben ze bijvoorbeeld ook allerlei mechanismen. Dat is eigenlijk mensen die ervaring hebben. Dus wel even op een hele andere manier na laten denken. Hoe kun je zoiets nou organiseren zonder, zoals wij het dan noemen, al te veel gedoe. Toch? Ja, zeker. Dus, wie heeft ideeën? Kijk. Ja, ik zit te denken aan en die 24 uur, maar ook wat daarna gebeurt. Want mensen die komen die 24 uur vanuit hun hart en de dag daarna is het weer de gewone dag. Dus ik zou ook beginnen met de basis. Volgens mij werkt het langste als je wederzijds elkaar kan versterken. Dus ik zou beginnen om daarover na te denken. Wat is die wederzijds versterkende kracht? Zodat je het ook langdurig kan houden, zodat het niet bij die 24 uur. En nu ga ik nadenken over hoe je dan 24 ja. Hoe ik dit vaak doe is in eerste instantie een ideeënstorm. Hè. In eerste instantie gewoon allerlei ideeën op papier knallen. Daarna afpellen, kijken waar de verbindingen zijn bij elkaar. Want vaak als je ideeën aan elkaar gaat koppelen, dan wordt het weer een groot en mooi idee. En daarna doet het de verdiepingsslag in met hoe kan ik die ideeën nou verder afpellen, vergroten, omdraaien, weet ik wat. Totdat je het. Mag ik dat interpreteren als dat, ik weet het niet hoor, misschien bedoel je dat niet, maar je hebt 24 uur. Ja. We gaan in die 24 uur een gedeelte gaan we brainstormen. Ja. We gaan een gedeelte gaan we die ideeën op een hoop gooien. En we gaan een gedeelte gaan we zeggen van zo gaan we het doen. Ja. Ja, oké, dat lijkt me, vind ik wel een goed idee. Want dan heb je meteen, eigenlijk waar jij mee kwam, ik wil graag doen. Dat heb ik zelf ook, want ik vind het leuk hoor, al die ideeën. Maar... Ja, want anders ben je de energie ook kwijt. Hè? Maar als je na die 24 uur wat anders gaat doen dan. Ja, dan is het weg. Hè. Je bent eenmaal in die modus. En als je dan zegt van nou, oké, we gaan eerst bedenken, dan moet het opwarmen. Ja, noem het maar op. Je kunt ook op een gegeven moment met z'n allen gaan stemmen. Inderdaad, halverwege op de 3 beste ideeën of zo. En daar met z'n allen weer op verder gaan of zo. Ja, want je ziet ook heel vaak dat mensen best wel vaak dezelfde gedachten hebben, maar net iets anders. En als je dat dan weer aan elkaar gaat koppelen, dan krijg je juist iets moois. Oké, ik noem het even opdelen in een droom, denk en doe gedeelte. Dus we gaan eerst dromen met elkaar, wat zouden we allemaal kunnen doen. Dan gaan we daarna nadenken, wat zijn de beste ideeën. En dan gaan we ook echt proberen om een roadmap te maken. Ja, vooral in dat droomgedeelte, jezelf niet beperken in, oh maar dat kan geld kosten. Ja, maar dat hebben we wel eens geprobeerd. Maar echt alles kan en alles mag. Geen maar en ja en wel. Ja, gewoon improvisatieartiesten erbij. Sorry. Improvisatieartiesten, die werken alleen op het jaar. Dat is ook leuk, improvisatieartiesten erbij die de boel een beetje aanjagen. Nou, niet alleen aanjagen, maar juist de methodes hebben, zeg maar, om het ja en aan de gang te houden. Want ja, maar daar zijn we mee bezig. Is dat zo? Ja, absoluut. Oh. Ja, de basisidee was van, oké, stel, je hebt een x-aantal kosten of grenzen. En, het is niet beperkt door alleen ondernemers, dus iedereen is eigenlijk welkom. Mijn basisidee is, goh, als ondernemers kan zo dat je een netwerk aanspreken, want jij hebt al een relatie. En die relatie kent weer iemand, dan versterk je ook de relatie met zeg maar, de eerste. Dus dat was eigenlijk een beetje de basis van ons. Dat werd waarschijnlijk heel snel om echt concrete dingen van de grond te krijgen. Wat heb je doen? En een ondernemer zit ook in zijn eigen onderneming, waar hij zijn boterham mee moet gaan verdienen, die is op sommige punten minder een doener. Daar kan je dus weer gebruik maken van andere kanalen. Ja, maar het is ook dat kan van de ondernemers nog wat uithalen. Ik zou het niet zeggen, ik denk ook vaak in een boxje zitten, dat is niet een ondernemer. Maar duidelijkheid, zoveel werklozen. Die vergekkigheid thuis niet meer weten wat ze moeten doen. Ja. Die kun je gebruiken. Je bent verplicht om te solliciteren zoveel keer per maand. Maar voor de rest van de maand kan je eigenlijk natuurlijk goed gebruiken voor welk onderwerp dan ook. Ja. En ik denk juist dat je daar je doeners vandaan kan gaan halen. En die kan je in feite ook weer belonen door jouw netwerk weer ter beschikking te stellen als ondernemer zijn.
voor eventueel voor hun weer een vervolg te creëren. Ja. Ik zie heel veel handen die wel een hand opsteken, maar niet gaan praten. Dus. Ja, we keurig wachten. Ja, heel netjes. Ja, ik sluit me heel erg aan bij dat doelgebeuren, zeg maar concreet gezien, als ik de uitnodiging zou krijgen van neem je telefoon mee, neem je laptop mee, neem je oplader mee, zorg dat dat allemaal werkt. Om ter plekke ook in zo'n doelgedeelte gewoon mensen te bellen, dingen op sociale netwerken te gooien. En daarmee ook half onbewust eigenlijk een soort een prikkel te geven aan bedrijven die even gaan zeggen, ja gaaf, wij doen mee, weet je wel. Dat dan een soort golf komt ook uit de zaal, op Twitter of waar dan ook, van wauw, die ondersteunt ons, gaaf, weet je wel. En dan dat bedrijven ook zien, ja kijk, als die feedbackloop heel kort is, dus ze krijgen daar een soort direct ook weer iets van terug, weet je wel, dan is dat volgens mij heel stimulerend. Ja, ik heb dat gemerkt toen ik dus 12 uur opgesloten zat voor stop kindermisbruik. Ik ben heel bewust voor gekozen om op dat moment heel veel te communiceren, een veiling opgezet. Die feedbackloop is dan kort en dan gaan mensen toch zeg maar reageren. Hè? Zelfs mensen die gaan zelfs reageren om je met rust te laten. Daar heb je ook geld voor over, heb ik gemerkt. Dus dat klopt, dat is een goeie. Dus echt die energie samenballen en ook zorgen dat de buitenkant, dan merkt dat er heel veel op dat moment gebeurt. Ja, ik merk dat ik heel erg afhaak bij het help ons meedenken in de dag. Ik vind het veel te vaak. Ja. Dit spreekt mij enorm aan. Ik zou gewoon in de dag wat geregeld willen hebben voor u. Ja. Maar ik regel wel een kantoorpand in Amsterdam. Of ik regel 5 nieuwe sponsors. Ja. En daar ga ik voor een dag voor. En dan zien we of lukt het niet. Ja. Ik zou een soort hele concrete challenge willen hebben. Ja, ik in één dag voor hun ga doen. Nou, dan moet jij komen voor het doelgedeelte. Ja, absoluut. Ja. Maar dat moet, ik denk dat als je ondernemers wil aanspreken, dat erin moet zitten. Ja, 100%. Dat is eigenlijk ook de essentie van het idee. Ja. Als je als 8 ondernemers of 10 of weet ik veel voorbeeld bij elkaar zoeken, hoe snel kan je dan zo'n hele wensenlijst eigenlijk afstrepen? Precies. En 30 concrete wensen, kijken of je ze alle 30 gewoon klaar hebt. Ja, dat is de ja. Oké. Okay. Is die wishlist eigenlijk, het gaat voor een beurt. Ah, neemt u maar. Heeft u maar een wishlist er bestaat? Ja, die hebben ze inmiddels aangeleverd, gemaakt. Maar dan zie je dus inderdaad heel veel kostenbesparende mensen. Ja, daar gaan mensen over het algemeen niet zo heel erg op aan. Hè. Het is veel leuker om, dat hebben we ook gezien met het, we hebben een keer een diner gedaan met de ondernemers. En heel duidelijk gevraagd van, oké, we hebben dit opgelost, we hebben dat opgelost. En dan gaan mensen heel erg snel aan. Hè. Ze zeggen, nou, dat los ik gewoon op. Of wij lossen dit met jou en met elkaar op. Dus dat zegt, ja, hoe kunnen we besparen op onze energie of ja. Nou ja, weet je, dat is moeilijker. Hè? Dus je moet eigenlijk een soort hub daarvoor verzinnen. De grap is dat het is zo positief ontvangen bij Dance for Life. Dat ze echt zeggen van, jezus, dit moet gewoon een soort combinatie worden van, 24 uur met en het glazen huis. En dat moeten we op verschillende plekken doen en heel veel opgezet. Dus ja, dat is eigenlijk een beetje, het is een balletje wat aan het rollen is. Dus ja, die feedback is heel waardevol. Ja, nou, nu ga ik echt even naar de nou, twee dingen, want ik dat sla aan bij glazen huis. Ik heb een compleet businessplan klaarleggen voor een gratis glazen huis. Wat we toen zouden plaatsen in Enschede. Dat is toen door mijn oude werkgever niet goedgekeurd. Maar dat was gewoon op nul basis. Er zou een 6x12 glazen huis worden neergezet door Pilkington glas en dergelijke. Dus wellicht is dat sowieso een idee. Ja. Zou ik nog een onderdeel toevoegen aan het geheel, is door inzichtelijk te maken van wie welk netwerk heeft en welke link er is. Ja, dat hebben we. Oh, oké. Okay. Ja, maar goed, dat je inderdaad in die 24 uur in ieder geval een landschap maakt van je netwerk, zodat je inderdaad duidelijk hebt van oké. Ja, wat ik merk dat vaak vergeten wordt bij dit soort enthousiaste, spontane bijeenkomsten is de mensen zelf die komen, zeg maar. Want als die ook een paar meer credits krijgen, kan dat de olievlek vergroten. Dus stel je voor, zegt van nou, hier heb je een klein logotje, ik steun Dance for Life in deze actie. Gewoon een klein mooi tekentje of logotje. Als die mensen dat weer op hun eigen website zetten, want dat vinden ze leuk en fijn om te laten zien, van hé, ik doe hier aan mee. Werkt het ook weer voor Dance for Life als zijnde zichtbaarheid, reclame. Of er is een website voor de actie waar gewoon een foto staat van iedereen van ja, ik doe mee, weet je wel, zoiets. Dat is een soort van teruggeven, voor mijn gevoel, dan weer aan de mensen die ondersteunen. Ja, het is ook een beetje trots dat je er onderdeel van bent. Nou ja, zo, ja.
wou nog even herhalen, die wensenlijst die moet veel concreter. En er moeten inderdaad ervaringen uit de praktijk die ze nu hebben verteld worden. Want daar lopen we tegenaan. Dat is de bottleneck. Ja. En het moet gaan over waar het echt over gaat, Dance for Life. Want als ik mee moet denken zeg maar, over het oplossen van het kostenprobleem, ja. Nou, dan zak ik mijn broek vanaf hoor. Als je nou ondernemer wil zijn, sorry hoor, dan heb je dat niet gegeven. Dus waar ze toe even Dance for Life, even echt waar het over moet gaan, zeg maar, want daar willen ze wel over meedenken. En vervolgens komt dan de vraag, hoe kunnen we dat nou organiseren zonder dat dat heel veel geld kost? Dus kun je dat iets heel sterk of iets verder? Nou, je merkt gewoon, bedoel je zelf bij het dorp, zeg maar, initiatief nemen voor de lokale energiecoöperatie. Je merkt dat als je het idee gewoon brengt, en als het een goed idee is, heb je geen draagvlak nodig, hè, dan komen mensen toch wel op af. En vervolgens niet meteen een compleet plan, met een bedrijfsplan of wat dergelijks, zeg maar gewoon alleen het idee en laat die mensen dat idee, zeg maar, zichzelf eigen maken. Dan zullen ze een beetje eigenaar van worden. Ja. Dan gaan ze er ook harder voor rennen. En dan, heb je geen gevoel over of kosten willen, dan kan je zo even maken. Anders heb je alleen maar problemen en geen alleen maar oplossingen. Ja. Voor geen problemen. Je wordt veel beter vraagarticulatie. Ja, dat is wel ook wel de kern van het verhaal. Want even voor jullie informatie, die club met ondernemers. Dat zijn over het algemeen ondernemers die heel veel wel tijd hebben. Over het algemeen redelijk tot bovengemiddeld succesvolle ondernemers. Die wel tijd hebben, ook middelen hebben en ook netwerk hebben. En ook de betrokkenheid om er iets voor te doen. Dus het zijn geen ondernemers die zeggen, nou ik ben eigenlijk veel met mijn eigen witje bezig. Het zijn juist vaak mensen die ook wat voor de maatschappij willen doen. Maar inderdaad, even in de actiestand gaan. Dat is eigenlijk volgens mij een van de belangrijkste dingen. Dat ze eigenlijk denken, oh, wat voor mij een heel klein iets is voor jullie misschien een heel groot plezier, zeg maar, dat principe. Dat is natuurlijk het mooiste, iets wat mij niks kost, maar wat jou heel veel waard is. Dat zijn de mooiste oplossingen natuurlijk. Want ik geef graag iets waarvan ik toch heel veel heb. Peter, welke club van ondernemers bedoel jij? Van Dance for Life. Waar we in het begin, we hebben Michiel even verteld, er is een ondernemersclub, dat heet Friends for Life. En dat zijn 120? Ja. 120 ondernemers, ja? Financieel Dance for Life steunen. En dus ook nu steeds vaker met ideeën en met hun eigen kennisnetwerk. Maar ik denk dat het ook goed is om te noemen dat. Sorry, ik heb jouw naam niet gehoord. De dame. Ja, Blondaar. Ja, Eila. Hi. Bij iedereen die ons support, sowieso corporate, institutioneel, maar ook zeker private partners, is er een tegenprestatie. En dat spreekt voor zich. Het is altijd een wisselwerking, het is echt een partnership die we aangaan met mensen. Het is niet eens één. Ja, het verkeer is heel belangrijk inderdaad. Ja, mooi. Ja. En dat geldt dus ook voor de friends. Maar binnen zo'n concept vind ik wel goed dat je zegt. Ja, je moet het wel teruggeven, maar is aandacht bijvoorbeeld ook publieke aandacht, is dat belangrijk? Media aandacht. Wil je alleen, weet je, zijn mensen eerder bereid om dan mee te doen met zo'n actie? Dat geeft ook satisfactie als het werkt. Wat je doet, als je iets geeft en dat gaat bij zoomen, dat is toch heerlijk. Dat is gewoon leuk om te doen. Ik heb ook geleerd dat mensen vaak, zeker dit soort mensen, gedreven worden door een concreet resultaat. Nog meer dan het idee zelf. Het is volgens mij een onderdeel van het eigenaarschap maken is, wat gaan we nou bereiken en hoe gaan we dat meten? Dat is waar die mensen volgens mij groot in zijn geworden, dat is hun kracht. Dus daarmee wordt het minder het praktische doelding, maar wil je dat resultaat bereiken, zeg maar met z'n allen, daar ren je voor. Dus ik zou willen zeggen, ondanks dat het bijvoorbeeld een wishlist is, zou je uiteindelijk één doel moeten stellen van oké, we ja, en ik zou dat in een andere volgorde doen, als ik nou niet door mag praten. Ik zou de mensen, zeker dit soort mensen, ook eerst de ruimte geven om met hun ideeën te komen. Want anders heb je de kans dat je daar een geweldig idee mist en ze dan voorspiegelen en daarna gaan we je een design challenge geven. Dus dit willen we concreet oplossen. En dan ga je daarop inzoomen, en vervolgens ga je al die ideeën die komen, want er komen waarschijnlijk te veel meer uit, hoe ga je meetbaar maken? Nou, welke resultaten willen we nou het liefst halen met z'n allen? Dan gaan we die handen en voeten geven en het liefst vandaag nog doen. Wie is kijk even naar de tijd. Ja. Ik stel voor dat we nog 3 minuten hebben. Ja. Dan daarna
jullie zijn hier de dag en Katinka en Michiel en wij ook, dus mocht je ons met ideeën komen. Of een glazen huis kostenneutraal, dat lijkt me wel een... Ja, wat je ook zou kunnen doen, is er een hackathon principe van maken met een competitie. Zo, een hackathon? Hackathon. Ja. Weten mensen hier wat een hackathon is? Dat je gaat met z'n allen, met teams bij elkaar, intensief samenwerken om die tijd te gebruiken om tot een oplossing te komen. En af te sluiten met een soort pitch en jury bijeenkomst. En dan kiest van, dit zijn de 5 beste ideeën waarvan de sponsors aangeven, die gaan we ook echt uitvoeren. Want in een dag kan je heel veel bereiken, maar soms heb je gewoon meer tijd nodig om het voor elkaar te krijgen. En dus een jury, 5 ideeën selecteren met sponsors erachter die ook echt besluiten uit te gaan voeren. Oké. Maar wat in mijn hoofd gebeurt is dat ik merk dat het mooiste is dat Dance for Life niet meer nodig is. Ja, dus dat vind ik zelf ook. Ja, je zou ook daar kunnen beginnen. Wat is er nou gebeurd dat we niet meer nodig zijn? En met die, het is 2025. We zijn zover. En wat hebben we ervoor moeten doen? Wat waren nou die 3 grote doorbraken? Wat waren nou die 2 vreselijk lastige dingen die we toch tackled? Dat is wel mooi. Dus je gaat eigenlijk zeggen, ik ga zo... van die problematiek van vandaag. Ja. En dat je probeert aan de achterkant te beginnen. Hey, het is 2017, het is opgelost. Welke 3 grootste bergen hebben we bekomen? Ja, dat zijn dus de bergen die we nu moeten oplossen. Ja, en vervolgens heb ik een... Het is wel een mooie manier om prioriteit te stellen. Sorry, Anja. Ik heb nu gehoord dat jullie ondernemers en dan ook met mensen die werk zoeken. Maar wat ik als ik hier naar deze groep kijk, zie ik weinig jongeren, Hij steekt net zijn hand op. Wat mijn ervaring is met jongeren, is dat ze durven te dromen. En jongeren durven te dromen en die brengen het weer ook over aan de ouderen. Dus ik denk dat jongeren ook een goede iets is om erin te voegen. Nou, dan hebben ze ongelooflijk groot netwerk van jongeren bij Dance for Life. Dus het is dus jongeren betrekken in je brainstorms. En misschien zelfs wel je droom vertellen. Als je nou kijkt van na 2025, is eigenlijk een soort scenario voor Dance. Maar als je nou een groep vormt die kijkt naar activiteiten die vanaf 2025 naar nu gebeuren, die dat zo vormen, die oplossing. En als je dan bijvoorbeeld zeg maar op Twitter even een vraag neerzet over ideevorming, en daar pak je eigenlijk de 5 vraagstukken uit die voor Dance for Life het meest aanspreken. En die ga je dan op een sessie, en dat is dus een permanente sessie, ga je 1 van die vraagstukken ga je dan oplossen met je. Ik heb nog een lange termijn vraag. Dat is namelijk een beetje een oudere vraag. Hoe kan je de cultuur en de gebruiken van zo'n populatie echt veranderen? Het heeft in het Westen 100 jaar geduurd voordat mensen hun handen wassen, voordat ze een baby lieten hielpen bevallen. Want ze zeggen, ze hebben niet nodig. Dat voordat toch door die gebruiken heen. Ik ben hartstikke nieuwsgierig of jullie dat lukt. Ik vind het een hele goede vraag om daarmee te spreken. Maar ik zou deze even 1-op-1 willen, want de tijd is over. En, ik had Herman nog en dan nog een laatste vraag en dan gaan we afronden. Volgens mij een van de leuke dingen is dat je dit ook gewoon als een ongegeneerde netwerkopportunity kunt neerleggen. Dus je wil graag dat de mensen die gaan meedenken en vooral doen, dat die nieuwe mensen gaan ontmoeten. Dus mochten er vriendjes zich aanmelden, zet ze niet in hetzelfde team. The strength of weak ties. En als je dan toch bezig bent met de samenstelling van die team, doe dat dan heel erg expres. Dat de kans het grootste is dat het probleem ook opgelost wordt. En dat alle disciplines die je waarschijnlijk nodig hebt, bij elkaar zitten. En dat doen, die team samenstellen, dat is zo'n leuk spelletje. Dat ken jij heel goed, dus dat gaan we helemaal wel eens een keer... Ik wil wel uitleggen hoe dat moet. Ja, dat wil jij best een keer doen, toch? Fijn, dankjewel. Ja, ik wou nog even aansluiten op Dirk terugtellen. Daardoor werd ik eigenlijk wel getriggerd zo van 2025 is zij niet meer nodig. Ja, dan kan je ook zeggen, dan heb ik dus ook tot dan maar hulp nodig. Dan kan je het ook afmaken. Dat mensen, als mensen ergens aan tegen zeggen, we willen al uitgegeven dingen geven, ja, dan is dat oneindig van. Maar als je het zegt van nou, het stopt gewoon, dan zetten we datum neer. En dan, ja goed, dat zal misschien niet zo zijn, maar dat geeft wel een positief gevoel.
waardoor je tegen die... Ja, dus ook die timeline. Dus ja. Niet alleen de vraag concreet, maar ook de tijdspannen waarin we met elkaar iets op gaan lossen. Oké. Super bedankt. Ja, bedankt.